Hoi allemaal en leuk dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. Vandaag heb ik voor jullie mijn weekend morning routine van 2018. Zoals je ziet word ik nu wakker en als ik wakker word doe ik vaak direct mijn bril al op, want dan kan ik gewoon beter zien. En dan ga ik natuurlijk op mijn telefoon zoals bijna iedereen wel doet volgens mij. En dan check ik mijn social media zoals Instagram. Sorry voor deze zelfpromotie, maar volg me ook zeker eventjes op Instagram. En natuurlijk ook even een good morning snap, want ja, daar doe ik aan. Dan ga ik lekker mijn ontbijt opeten en ik heb hier lekker thee en een lekker broodje. Ondertussen, terwijl ik mijn broodje eet, kijk ik ook eventjes wat YouTube. En drink ik mijn thee ook eventjes op. En ik heb ook medicijnen, dus die drink ik ook eventjes op. En dan wordt het tijd om uit bed te gaan. En ik heb een prothese voor de mensen die het niet weten. Omdat ik een beenamputatie heb gehad door kanker. Dus die doe ik hier nu eventjes aan. Anders kan ik natuurlijk niet lopen. Dan doe ik ook eventjes het gordijn open, want anders is het wel heel erg donker. En dan ga ik ook eventjes naar de wc toe. En als ik dat allemaal heb gedaan, ga ik mijn outfit voor de dag uitzoeken. En ik koos om het jurkje aan te doen van Zalando. Tada! Dan ga ik ook eventjes mijn haar doen, want het ziet er echt niet uit. En drink ik nog eventjes mijn andere medicijn op, wat echt gewoon niet lekker is. Natuurlijk ga ik ook eventjes mijn tanden poetsen. En ik maak mijn haar en mijn gezicht altijd nat met een washandje. Ik poets mijn tanden vaak met een whitening tandpasta in de ochtend, want dan is het gewoon mooi wit voor de dag. En 's avonds doe ik dan echt gewoon een goede tandpasta. Ik vergat om mijn beauty blender ook direct eventjes nat te maken, dus dat ga ik natuurlijk ook eventjes doen. Daarmee breng ik altijd mijn concealer aan en foundation als ik dat opdoe. En natuurlijk ook eventjes mijn haar borstelen. Hier heb ik eventjes een timelapse van hoe ik mijn make-up heb gedaan. En dan is dit mijn outfit en mijn make-up voor de dag. Helaas moest ik ook nog eventjes wat kleding weer opruimen en in de was doen. Want als ik dat niet doe, dan wordt het echt een bende. En ga ik mijn make-up ook nog eventjes weer terugleggen. En doe ik natuurlijk mijn parfum op. Ik had vandaag dit geurtje van Calvin Klein op. Echt een aanrader. En dan was dit alweer mijn morning routine. Dus vonden jullie het nou leuk? Doe dan een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren en op het belletje te drukken naast de abonneerknop, zodat je niks van mijn video's mist. En dan zie ik jullie weer bij een nieuwe video. Doei doeg!